zet hij er naar de Hallewijn eruit. Ja, welkom terug. Dit is de verlenging en weer bespreken we natuurlijk alles wat in de televisieuitzending niet ter sprake is gekomen. Ik wil even met jullie naar een moment van dit weekend dat Bas Dost in elkaar zakt in de wedstrijd. Er gebeurt natuurlijk van alles. Gelukkig gaat het nu goed met hem, althans dat zijn de laatste berichten. Hebben jullie dat eens meegemaakt? Jij vroeg me dat en ik heb met Oud MVV een keer gespeeld. Oud MVV op Standaard. Een vriendschappelijke wedstrijd. En vlak voor tijd krijg je een beetje last van mijn hamstring. En ik zeg tegen Ruud Schel, was onze keeper. Die zat op de bank. Ik zeg, Ruud, kom jij even hier staan? Nee, het gaat niet, zegt hij, het gaat niet. En we lopen naar de kleedkamer en Ruud gaat zitten. Nou, we zijn in het groen gekleed. Hij gaat zitten en ik zeg, Ruud, je ziet helemaal groen, man. Wat is er? En dat ik het zeg, gaat hij. Nou... Ja, dan moet ik eerlijk zeggen. Koen Kwade, die naam vergeet ik nooit. Roberto Langhoorn en Amor Benneker. Die hebben hem, die man weegt 90 kilo. Hebben ze van die bank afgehaald, op de zij gelegd enzovoort. Ik was met 1 en 2 aan bellen. En die gasten hebben hem dus continu proberen te reanimeren. Ik heb 8 minuten aan de lijn gehangen. Ik had het gevoel dat ik 8 uur bezig was met die vrouw. En toen kwam er een motorrijder, een ambulance en nog een politieauto. Nou ja, de ziekenauto, en lang verhaal kort, uiteindelijk heeft Ruud het overleefd. En ik denk met name door het snel handelen van die 3 gasten. Ja. En toen we dan, een half jaar later, speelden we nog een keer een wedstrijd hier op het kunstgras in het stadion. En toen kwam Ruud het veld op. Ja, en dan weet je, dat is ook een beetje dit hier. Het is allemaal overdreven, dat is niet het goede woord. Maar kijk, nu staan we schouder aan schouder om 1 speler heen. Voetballerij vergroot natuurlijk alles. Maar ik vond het ook heel heftig toen, om dat een keer van dichtbij mee te maken. Ja. En iedereen is geschokt. En of het nou de tegenstander is of niet, iedereen, dan komt het heel dichtbij in één keer, hè, de dood. Ja, maar wat ook dichtbij komt, is dan ook de hele team spirit. En dat is wel bijzonder, vind ik, in voetbal. Ik zeg het ook even tegen regie, dat is bijvoorbeeld ook bij dat is een heel ander verhaal, bij Schuurs. Ja. Die heeft natuurlijk zwaar geblesseerd geraakt. En onlangs werd er dan een filmpje en wat foto's online gezet van de teamgenoot die allemaal zijn shirt. Dit filmpje is dat, die zijn shirt dan nog vasthouden. Ja. Dat is toch wel iets bijzonders wat vooral in voetbal ook speelt, hè, in die kleedkamer. Nou ja, dan is het niet zo'n verrotte wereld zoals het van de buitenkant eruit ziet. Hè? Dus dat denkt men. En dat social media, dat maakt ook natuurlijk een hoop kapot. Helaas, daarom heb ik het helemaal niet. Ik zie helemaal niks. Je hebt geen social media? Ik heb helemaal niks. Nee. Maar dit is wel mooi, vind ik. Dat is prima. Ik heb het woensdag heb ik het zelf ook nog in de lijve ondervonden bij Antwerpen onder 19 tegen Porto in Youth League. En dan komen ook 2 spelers met de koppen tegen elkaar. Ja. En dat ventje gaat eruit. En dan zitten er 2 op de bank. Die worden wakker van Antwerpen. Zo, is er wat aan de hand? Scheidsrechter fluit. Ja, ik zeg, jongen, ga weg. 70 minuten. Het is voor mij klaar. En je loopt naar beneden. Staat die moeder daar van dat ventje. Ja. Helemaal lijkwit. Nou ja, volgens mij is het goed gekomen. Alleen, het valt op dat het vaker al is. Dus ik weet niet wat een oplossing is, want het zit van binnen. Tegenwoordig testen we alles. Vroeger testen we. Vroeger testen we niks. Vroeger veel minder. In onze tijd rookten veel betere spelers, die dronken. En ik heb me nooit iemand gezien die last van zijn hart even zijn lokken. En als je een koepertest en je zat in het rood, wie zag dat? Ja. Ja. Nou zit je in het rood, word je eruit gehaald. Ja. Want die GPS die zegt, dat kan niet. Ja, het zal toeval zijn. Ja, nou weten we ook niet wat het is natuurlijk. Hè. We hadden bij MVV toch wel die speler die een keer door voodoo behekst was. Ja. Excelsior, die speelde Andrew Braaf. Ja. Ik speelde niet mee, volgens mij was ik toen gestopt. Wat? Later zei hij, dat was voodoo, die was behekst. Ja, die ging zijn eigen keeper proberen te passeren. Andrew Braaf, heb je dat nog meegekregen? Die werd inderdaad bevangen door de duivel. En die ging de gekste dingen doen. Die legde ook de bal neer en die wilde een penalty nemen. Die heeft binnen nog in de spelerstunnel heeft hij nog door een deur heen geslagen. En die jongen die was... Ik weet nog dat allemaal Benneker speelde, dus ik was gestopt. Dat zal 1999 zijn geweest. Nou, maar die heeft nog, ook in de stad, die kwam uit Rotterdam, heeft hij ook nog een paar gekke dingen gedaan. Ik hoop dat het goed met hem afgelopen is, maar het was heftig toen inderdaad. Ja, dus alleen een hele andere... vast los. Ja. Gelukkig, laatste foto althans, duim omhoog in het ziekenhuis. We hadden een nachtje gebleven. Maar... De berichten vandaag waren redelijk positief. Ja. Minder positief is, het ligt eraan wie het vraagt natuurlijk, Ajax helemaal onderaan. Heel kort, gaan ze degraderen, denk je? Nee joh. Nou, Van der Vaart die maakt dus maar althans. Ja, kijk, het is allemaal natuurlijk een beetje iedereen wordt er een beetje, al die appjes die je krijgt, al die filmpjes.
En we lachen erom, maar eigenlijk is het een slechte zaak van Nederlands voetbal natuurlijk. Zo'n grote club. Maar Jong Ajax zit ook onderaan, hè? Ja, maar dat gaat door het hele gebouw heen. En dat begint daar. En dat Alleen de dames gaan goed, ja, die pakken de Champions League. Ja. Dus alleen, het is te gek voor woorden. Ja, maar je zegt dat gaat door het hele gebouw en daarom... Als ze niet snel winnen, dan kon het best nog wel eens lang duren. Jij denkt van wel? Ik denk niet dat ze dingen... Ze hebben nu wel een heel makkelijk programma, Maurice. Hè? Ze hebben nu echt 6 wedstrijden waar ze eigenlijk 18 punten... Ik zeg van tevoren, ik vind het wel knap dat Johnny van 't Schip na zijn privé-situatie met het overlijden van zijn vrouw, dat hij een week later hierin durft te stappen. Ja. Het zal ook de belofte aan zijn vrouw zijn geweest, want ze hebben elkaar bij Ajax leren kennen. Maar die gun je dan wel weer. Die heeft wel een gunfactor John van 't Schip. Ja. Sowieso prettig persoonlijkheid. Ja, je zult dus niet afvakkelen na 3 nederlagen. Nee, dat denk ik niet. Maar kan hij met van die akelige gastjes als zo'n Berghuis overweg? Ja, Maurice, uiteindelijk zal het wel moeten. uiteindelijk, of je moet ze allemaal wegflikkeren in de winter. Dat kan. Want het is natuurlijk, maar ze hebben ook nog langdurige contracten. Ik zag ook een interview met Bergwijn. Heb je dat nog gezien? Ja, en Robbie allebei. Dat ik denk, dat is ook Ajax onwaardig als je zo presenteert. Ja, dat klopt. Maar wat moeten die nog allemaal vertellen dan? Ja, maar het zit dan ook hier. Dat kan ik me voorstellen. Maar het is een klein beetje... Dan moet je zorg dragen dat je punten gaat halen. Dan heb je een leuker interview. Ja, of geen interview geven. Dat klopt. Kan ook. Nee, dat klopt. Ik stel voor dat we naar de leader gaan. Ja. Hall of Fame. Don Helsing tussen schoonvader en schoonzoon. Hij gaat scoren. Erik Meijer. 2-0 over nu. De VVV blief Eredivisie. Nou, de Hall of Fame is bekend. Daar mogen onze gasten, voetballers, trainers, Limburgers inzetten die belangrijk zijn geweest in de carrière. Het is aan jou, Dirk-Jan. Wie zet jij erin? Ik zit op het puntje van de stoel. Het is voor mij wel heel makkelijk. Ik denk ook dat hij een van de beste prestaties als trainer in de Eredivisie bijna heeft neergezet. Door bijna kampioen te worden van Nederland. Je hebt samen gezeten met je. Ja, zeker. Dus dat is wel een rode Huub Stevens, sorry. Dat is wel een rode lijn in mijn carrière. Daar ben ik kerel van geworden. Die heeft me neergesabeld, die heeft me overeind getrokken. Ik was eigenwijs, je wilde wat van zeggen als jong manneke. En dan ga je dingen roepen. Maar er zat een bedoeling achter, maar dat had je toen niet door. En wat heb je gezegd? Ja, dat is een dictator. verband. Nee. Ik heb gezegd, Huub Stevens is een Engert. En dat stond ook zo in de VI. Ja. Een Engert? Een Engert. Alleen... Dat was een verhaal toen, hè? Ja, maar weet je, het is, als je mij kent, heb ik dat nooit gezegd. Alleen ik werd gefilterd, ik werd gefileerd eigenlijk door Anton Lippold, ik ken de beste man nog. Maar die had een teringhekel aan Huub Stevens en die wilde die... Die wilde een quote. Die wilde een quote. Wat was het makkelijkste? Iemand die niet speelde. Ja. En Max zei, Dirk, doe nou niet. Hoe oud was jij toen? 21. Ja, dus dan ben je ook jong en onbevangen. Ja, maar ik dacht dat ik heel wat was. Maar dat was de dag daarna meegedaan in de positiespelletje even. Nou ja, nee, we hadden toen nog geen mobiel. Dus ik woonde op Blije Heide en ik kreeg telefoon. Ja, Huub, met de trainer. Nee, met de trainer was het natuurlijk. Nu zeggen we Huub. Met de trainer. Ik zeg nog steeds trainer trouwens. Ja? Ja. Dat heb ik ook met mensen. Ja? Dat heb ik met Joep Bomfrey heb ik dat ook. En toen zegt hij, ik zet er een advocaat op. Ik zeg, ik zeg, trainer, dit en dit heb ik gezegd en dit absoluut niet. Het mooiste was, dan geloof ik je. Nou ja, ik heb nooit een advocaat gezien. Ik kreeg 1000 gulden boete van bestuur. Ja, maar ik zat inmiddels bij MVV, bij Sef Vergoos. Dus Sef zegt, gaat even uitpraten in Kerkrade. En ik zie je over 2 dagen weer terug. En maar hij zei... Iedereen keek mij aan, ook de spelersgroep, want ik was natuurlijk in dienst van Roda. Ja, daar zeg je wel wat. Alleen het was een uit band gerukt verhaal door de journalist. En ik stond erin, ik had het nooit moeten doen. En hij heeft je ook weer recht getrokken, zeg je? Hij heeft ook weer recht getrokken. Ik heb die voorbereiding bij Roda en de 94 Feyenoord geweldig gespeeld. Scoorde ook 18 goals. En ik begon ook in de basis, dus dat was een overwinning al. En het lukte niet tegen Twente. Ik word gewisseld, Maurice komt erin, maakt 1-1. Klaar. Het was klaar voor mij. Het was weer klaar. En hoe is het niet als jullie? Nee, maar goed. Ik heb Dirk-Jan altijd ervaren als een eigen supercollega. En ook dat jaar, wat hij een aandeel heeft gehad, niet alleen als invaller, maar ook in dat hele groepsproces. Ja, dat is gewoon gaaf. We hadden toen een groep,
Ook bij de Dili liep jij nog mee, of niet? Ja, ik liep altijd wel voorop. Dan ook. Nee, maar Huub Stevens is wel... En nu achteraf hoor je de verhalen waarom die dingen deed. Ja. En dat is toch veel mooier. En dan denk ik van... Ja, toen zag je dat niet. Maar dan denk ik van... Ja, van buitenaf werd het niet altijd begrepen. Nee, natuurlijk niet. Maar nu denk je wel alles met een reden. Dat vind ik mooi. Maar de hardheid en de eerlijkheid... Dat heeft mij wel meegenomen in het verloop van mijn carrière. Ja. Volgende maand wordt hij 70 jaar, Huub Stevens. Kijken we nog even naar het algeheel. Hè? Want het begonnen met Frans Curver. Dick Nanninga zat erin. Barbara Giede zat erin. Per Vermeulen. Bert van Marwijk. Sef van Goossen. Willy Boetse. Jan Jongbloed. Fernando Riksen. Wiel Curver. Zijn Hansen. En nu dus ook Huub Stevens. Waarvan de Limburger. Ja, hij heeft wel in Limburg gespeeld. Maar... geweldig. Nee, mooi. Hij hoort er ook wel bij, hè? Ja. Uitshirts VVV. Ja. Paarse shirts. Heb je gezien? Ik vond het fantastisch. Wat ziet vind er jij toch geweldig uit, man. Nou, wij hebben met MBV een keer paars-groene shirts gehad. Kun je die nog herinneren? Ja. De Wimbledon ballenjongens van MVV. Voel je lelijk. Ja, dat was zo lelijk. Maar dit is toch mooi? Dit heeft wel wat, Ja, hoor. weet je, in Moet kijken met Italië... die paars. Is het een beetje Palermo, met dat randje. Fiorentina? Ja, dat is een beetje Italiaans, hè? Beetje Italiaans. Ik vind het echt gaaf. Ja. Vind je mooi? Ik was aan het kijken en ik had van, wow. Geef je toch net wat meer... Nou, dat zijn lelijkere shirts, hadden we het zo zeggen. Ander onderwerp. Het orakel, ja. MVV speelt ook in het paars nu. Nou, kijk, wat een fantastische kleur dat paars. Dat heb ik altijd gezegd. Mark Vlekken, nog eventjes. Want vorige week konden we melden dat hij nadat hij een tijdje eruit is geweest... begint met een 3-0 overwinning en de 0 heeft gehouden. Ja. En nu uit naar Chelsea weer de 0 gehouden. Ja. 2-0 gewonnen. Goeie keeper, Ja. als hij zich zo Ik denk toont dat zoals we hij kan zijn. Volgende week moeten overwegen of we hem terug in het elftal brengen. Ja, laten we dat maar doen. Kunnen we misschien net Verrassen dat duwtje geven. En lekker in het roze, prima. Ja, maar Nederlands elftal, ja, kijk, Bijlo speelt natuurlijk ook weer. Ja, Het dan blijft een stelt hij discussie, hè? Bijlo op. Dan stelt hij Bijlo op. Ja, joh, Ongetwijfeld. die komt er niet uit. Die komt er niet uit, Bijlo. Bijlo blijft keeper van Oranje, denk jij. Ja, dat is echt Koeman. Tot de volgende blessure. Ja, precies. Maar waarom Man dan? van glas. Kijk, hij is wel blessuregevoelig. Nou, maar dat heeft ook te maken dat hij in de Nederlandse competitie speelt. Is ook Bijlo, iedereen heeft het altijd over Bijlo. De rest kan niet zoveel, heb ik altijd het idee. Noppert kon ook niet zoveel. Vlekken kan toch wel wat? Ja, zeker kan Vlekken. Ik ken Vlekken al heel lang. Ik heb toen bij Duisburg nog gescout voor Roda. Toen wist ik nog eens dat hij eigenlijk hier uit de buurt kwam. Dat hij in de jeugd van Roda had gespeeld. Ja. Dus alleen hij heeft de pers niet zo mee. Je moet alles een beetje mee hebben om keeper van het Nederlands elftal te worden. Met die Verbruggen hè, van Anderlecht. Hè? Ja, die heb je ook nog. Maar ik vind hem in potentie is hij gewoon een topkeeper. En ja, kijk, is het in de Premier League, man. Waar wil je anders je kunsten vertonen? Dat gaat een keer gebeuren. Dat is fantastisch. Hoe oud is hij nou? Ik ben even... Dat is niet zo oud. 30? Ja, Toch? prima. Oké. Ja. Kan nog. Super Kan nog. Keepertje. MVV 1-1 trouwens. Altijd moeilijk uit maar- op de zoutballen. Zodenballen. Tot slot nog even Van Bommel. Ja. Met Oranje. Met Antwerpen. Oh, die van Bommel. Oh, ja, de Pa van senior. Bommel. Ja. Maar dus, ja. Ja, vlak voor tijd zag ik. Hè? Dan zie je wat kwaliteit ingeleverd, een beetje. Ja. En dan is het allemaal, maar ook met het hele drukke programma met de Champions League, is het nou allemaal net niet. Hè? Dat zeggen ze inderdaad, door die Champions League belasting, dat hij daardoor in de buitenlandse competitie tekort komt. Ja. 2 wedstrijden in de laatste 10 gewonnen. Inclusief Champions League dan wel, hè? Nou ja, ik zou zeggen, nou en. Vorig jaar 4 exact. prijzen gewonnen, gewoon laten zitten. Hij moet gewoon En, de play-offs halen, toch? is gewoon door 2 delen ook, hè? Nederland, maar hè? hij moet maar wel als je hoog genoeg Antwerpen komt eindigen. na de winterstop, Maar als je die hebt uit de Champions League zijn, Ja. dan komen die wel weer terug. Maar we hè, hebben een klopt. nieuwe indeling nou. Nou gaan de eerste 6 om het kampioenschap spelen in plaats van de eerste 4. Ja, daar komt hij sowieso bij. Ja, maar ze tuurlijk. staan nu Dat 6 of lijkt me. 7. Ja, dat is wat Maurice zegt. Ze gaan er nu uit, hè? En dan heb je de tweede helft van de competitie, kun je volledig op Ja. op de Maar ik nationale las competitie concentreren. vanmiddag een voetbalprimeur dat Mark de Grijze, analist, gezegd had dat Overmars eigenlijk te gierig is geweest om uit te geven. En daardoor krijgt hij nu de rekening gepresenteerd. Nou ja, En dat hij dan weer wacht tot de eigenaar weer bij gaat schokken en dat het dan het probleem is opgelost. Ja. Dirk-Jan, wil je nog ergens op terugkomen? We gaan afronden. de winkel veranderen. We gaan afronden. Nee, prima. Nee, en niemand, want de Hall of Fame kun je niemand eruit halen ook. Hè? Dat is alleen bij Nee, precies. Ja, dat zou ook mooi zijn. Maar die blijft er toch Wordt hopelijk wel ook tijd wel voor in. iemand van Absoluut, MVV, jongens. Hè? Want we zijn... er staan wel weinig MVV'ers in, hè? Is dat zo? Ja. Zegt dat wat? Nou, niks. in de Hall of Fame. Ja, weinig. Ja, het wordt tijd dat ze jou erin zetten. Je moet Oké, allemaal dit was gasten het. uitnodigen. We zijn er volgende week maandag weer op goed, hoor. televisie. Tot dan en bedankt.